Hoe zou jij het vinden om van je hobby je beroep te maken? Wauw, u heeft echt fantastisch sperma. Ik zou het zo aan mijn vrouw geven. Ik heb de ideale donor voor u. Dat viel nog helemaal niet mee om dat arme diertje met zijn verkrampte kaakje van uw scrotum af te peuteren. U kunt nog wel vrijen, maar geen kinderen meer krijgen. Wat? Nooit meer. Het is een donatie. Je hebt iets gedoneerd. Ik wil mijn eigen sperma terug. Ik wil het invriezen en gebruiken voor mezelf. Eeuw. Het is gelukt. Oh my god. Oh my god, dat meen je niet. Ik heb goed nieuws. Ik was net bij de spermabank. En toen kreeg ik gewoon het dossier mee. Volgende week staan we in Rotterdam. Zelfs als jij je sperma doneert, weet je nog in een lekker wijf te krijgen. Ik ben zwanger. Gefeliciteerd. Dank je. Ik denk niet dat ik het kan. Jij bent een geweldige moeder. Nou, weet je, kinderen zijn ook gewoon kut. Ben jij de vriendin van Felix? Moesten we daarom ook hier gaan zwemmen? Nee. Ben jij vader? Nog niet. Wil je het dan niet? Jawel. Stop. Kan je anders ook wel gewoon terugrijden? Gewoon gestresst, joh. Uw vrouw heeft verjaardag, toch? Hé, jij slaapt vanavond in de logeerkamer.